Van Rijk, Shoakev, Granny Galanis. Oh, hallo, hallo. Granny, kan we daar vaardig kunnen nog? Oh, ha mi hier een goed talletje. Ha mi een scheide weg om mijn familie naar mij nog. Oh, nachel zijn hier ook bros nachel garsten. Zoet me haar, Granny. Hoppa! Oh, ha sinjele talletje sig rik. Kunt gara med stormors var sig rik. Ole tjejer stanse, äges fjälle ja. Bini an sig rik. Fatt må vähe. Besinja danse tjemichal. Hoppa! Danse sonnig rik. Danse han sig rik.